normaal. Nou, heb ik nu toch uitgeschakeld dat icoon. Heeft dat ding nu toch weg? Waarom sta ik nog vast op mijn ladingsscreen? Dat is niet goed. Maar ja. Ik sta ook niet tussen live kanalen. Dat is ook niet goed. Waarom sta ik er niet tussen? Waarom kan ik mijn eigen kanaal niet zien? Nu zie ik die wel. Ja, die heeft tot het reclame gedaan. Dus dan kan ik hem draaien en terug op de tv neerzetten. Laten we hopen dat de problemen nu een beetje opgelost zijn. Hoe laat is het eigenlijk? Al 4:30, wauw. En dan gaan we niet naar Dickens, want we gaan, nu weet ik dat Dickens eigenlijk puur blijft hangen. Weg met Dickens. Zo, dat ding terug daar neerzetten, dat ik terug de chat te goeie kan lezen. Als er iemand iets zegt. En dan... Oké, laat nu van Dickens. The aura of death surrounds thee both. Get thee behind me! Gezellig! Alas, these days stupidity is all too prevalent. You know, I never asked your names when we last met. I'm Evie Fry, and this is my brother Jacob. Tell me, do you believe in ghosts? Not particularly. Yes. I'm skeptical myself. Here we are, in the world's most advanced city. Yet its citizens are so enthralled to the supernatural, they leave themselves vulnerable to charlatans. Which is why I joined the Ghost Club. The first society in the world to look systematically at the phenomenon. Because truth, like a spirit, must be cajoled before it will reveal itself. Will you join us? Sounds absolutely ridiculous. Why not? It does sound intriguing. Yes, it's ridiculous. Why not do this? I have your first case. Let's do this. There's been some disturbing reports about a series of assaults in London. Well, Oké, vind een mogelijk slachtoffer. Basically, rij naar de kills en loot het. En ik hoop dat je dan iemand tegenkomt die je kan zeggen van iets in het geheim rondlopen. Je moet gewoon wat dingen hebben. Yep, een slachtoffer. It was horrible. Glowing eyes, huge claws, and his laugh. Luckily, he was frightened away by some passers-by. Somebody has to do something before he attacks another. Scientific
is een bloemetje. Of een boek. Droogt die bloem, ja. Violet. Yep. Found one. The very image of the devil himself. Het is wel een level 6. Oh. Waar is de kist? Oh, wacht, dat is een kist die ik misschien al heb gepakt. Nee. Looks like he ran this way. Ik denk dat het aan de binnenkant is. Ik hoor wel een muziekteertje. Kunt je naar binnen? Hier is de kist. En hier het stukje. Springheel jacket. Waar is het groene bolletje? Waar is de green marker? Daar. Waarom verdwijnt die groene marker? Perhaps the legend is true and he does have giant claws. Oh, of niet? Heb eens. Waar ging dat spoor dan nog toe? Ja, die gaat naar hier. Tot de bomen heen dan, of op het huis? Ja. Nu is hier op de grond. Hier is een kist. Teaching you a bloody lesson. You looking for trouble? Wait there while I sharpen my hatchet. How'd you like a knife in the back? You lost your bloody head, woman, because you're about to. Oh, nu heb ik terug messen. Looks like he ran this way. Ah ja, zo kon ik alweer kiezen. Ja, messen zijn ook goed. Waar is die? Serieus, val jij nu?
kant, anders zoek ik het spoor. Ah, hier. Hij is naar beneden. A heavily guarded warehouse. I wonder what they're heavily guarding. Ik ook. Nee. Die moesten jullie niet aanvallen. Gewoon recruteren. Hey. Naar beneden. Nee, naar beneden. Ja, nu naar binnen. Hier is iets. Waarom zijn het level 6 waar ik tegen moet vechten? Oh, ik heb gewoon nog weer heals. Mijn heals even. I have some work for you. Eens kijken, hebben ze medicijn bij? Nee, maar is niet erg. They're all yours. Zullen ze zeker weer allemaal level 6 zijn? Geen idee. Geen idee. Ja, level 6. Some have plundered our space animals and we treat them as such.
Take our inspiration from Jack, who knows how to treat the lower classes. Waarom kan ik dan niet ontwijken? Ik druk op ontwijk. En ik kan niet healen. Wat de hel? Het gas heeft er iets mee te maken, maar... Maar ja, wat moet ik tegen dat gas doen? Ik heb geen gasmasker of zo. Oké. Die was makkelijk dood. Zo, en nu komt de ene. Who are you to deny us our sport? The scum of London are as base as Nee, maar kijk, ik kan niet ontwijken. them as such. We take our inspiration from Jack, who knows how to treat the lower classes. Ik kan niet tegen aanvallen. Ja, nu kan ik wel healen. Oeh. Yes, hebben ze. En dat is het pak van de duivel. Reservepak, waarom niet? Maar zijn lichaam is wel weg. Oké, eens kijken wat nu. Heb ik niks meer in dit gebied staan, dus alleen nog maar in deze gebied. Ja, wat die ga ik pas doen als dat gebied vrij heb. Ik ga niet nu naar jou toe. Maar het is wel sequence 4. Maar dit is gewoon om dat... Ja, dit is gewoon echt zo om die dingen vrij te spelen. Wacht, hè, dit was niveau 3. Niveau... Ik kan het niet lezen. Dammit. Niveau 5. Dus... Niveau 5. Niveau 3, niveau 5. Kan ik niet mijn eigen naar niveau 5 brengen? Ik weet ook niet of ik tot 4 ben. Ik denk dat ik nog altijd te weinig dingetjes heb. Hè? Ja, ik kan dan wel één of een één ding doen. Wat deed dit alweer? Dat is misschien wel handig. Minder snel combo verlies. Oké. Gloednieuwe auto's voor Jacob nu gratis verkrijgbaar. Handig. Dus ik denk, dan gaan we gewoon de Vegans 4 quest maar afmaken, gewoon zeker. En ik ben nog maar niveau 4. Nou, eigenlijk 5 moet ook wel lukken. Tot... Wat? Ah, de punten waarschijnlijk van mijn dingen. Nice. Dat is wel nice.
Oh, ik heb blijkbaar een heel chatbericht gemist. Maar om terug naar de chat te doen, dan zie ik geen chat. En niet mijn chat. Dan moet ik straks ook eens kijken naar hoeveel ik heb. Daar gaat mijn gsm. Daar gaat de chat. Voilà. Nee, die kar ik pakken. Ik pak die kar wel. Oeps. Oh, felle bocht. Zet je gedraaid geraakt? Op wacht, daar weg. Oké. Oké, ik moet daar naar boven. Spelen. Die ramen mogen eens gewassen worden. Keep a sharp eye out, lads. Someone's targeting our network. The distillery might be next. This will complicate things. Ah, oké, ik ben hem nu. Oh, vaardigheidspunten. Oh. Dat is allebei apart. Zo is het die. Pak die ook maar. Nee, dat maakt niet uit. Want voor de vijanden proberen niet langer te ontsnappen. Hey. Richt meer schade toe. Oké.
should not go about frightening respectable gentlemen, young man. I didn't realize snooping around was considered gentlemanly. Snooping? Sir, I assure you. Keep vigilant. Quick, inside. Geen idee wie de al die man is, maar ja. That was too close a call. Who the hell is Young this man guy? gave me quite a fright. I thought you were one of them. But I realize now why you're here. Same reason I am, I imagine. I imagine. Over mij I waarschijnlijk. believe I found something, young man. What did you find? Rather impressive contraption, wouldn't you say? I've seen bigger. Hmm. Datura stramonium, or devil's snare as it is commonly called. That goes into the syrup. And opium, no less. Revolting. Absolutely sick. Oh. Touchpad. Super gevoelig. Zo, beter. A favorable way to proceed, wouldn't you agree? Oh dear. Dit is giftig gas. Find a way out of here, quickly. What about the other valves? Take a wild guess. Very well, young man. Oh. No idea. The shit they put in it on that from some sure. Oké, jij zoekt de uitweg uit. Ik hoor toch duidelijk een kist. Is het nog hoger? Ik ga eerst hier saboteren. Sabotage! Oh, sabotage was op dit niveau. Maar ja, ik wil die kist. Ik hoor een kist. En I want the kist. Weet je, ik heb zo langzaam het gevoel tot ik een beter een ander wapen kan pakken. Want dat... Ik weet niet, is dit beter? Nee hè? Ja, deze is wel beter, maar je moet niveau 5 hebben. Oh, dat zijn nog drukventielen.
is ook gesaboteerd. Kan die niet dubbele dingen doen? Sabotage ding is echt aan deze kant. Every man for himself! Zo. Well done, dear boy. Well done. Charles Darwin, delighted to make your acquaintance. Charles Darwin, serieus. Jacob Fry. The pleasure's all mine. While you were busy wreaking havoc, I found this. It indicates that a sample of every batch has been sent to Lambeth Asylum. I wonder if it's visiting hours. Don't be so hasty, Mr. Fry. Many people work at Lambeth. You wouldn't want to attract unwanted attention. And what's the fun in that? Not every problem can be solved by blowing things sky high. Sometimes a little discretion is in order. It's getting late. I will meet you at the asylum to continue our investigation. Maar ik wil nu wel even, dus ik ga even de chat 2 seconden uitzetten, want ik kan dat niet op mijn tablet zien. Dan heb ik geen automatisch inloggen mijn examenpunten zien, want ik ben toch wel heel curieus, want ik zie gewoon op mijn... Ik had even gelezen nu wat er was op Discord. En ik ben benieuwd. Game modding. Nice, ik ben door. Met 70, nice. 70 in totaal, 70 op 100. Nice. Oké, nice. Ik geslaagd. Dat klopt toch, hè? Nee, meer. Jawel, 70. Ik zal dan eens even ook op de... Wacht, nu ga ik terug de chat openzetten. Discord krijg ik hier wel op. Nice. Nu heb ik nog 1 examen op. Oh, kom op, stomme reclame. Nog 1 examen overleven. Ja. En dat is donderdag. En... is maar... Voilà. Oké, doorgaan. Is de reclame hier voorbij dat ik terug mijn chat zie? Ja. Hoe is het examen gegaan? Hey, goed 70, ik heb net gekeken. Ik heb het net ook op de Discord gezet. Hey Christophe. 70 op 100 heb ik gehaald. Dus nog 1 te gaan. Die van digitaal tekenen, van Jens. Eens kijken, waar ga ik nu naartoe? Bondgenootactiviteit. Dank u. Ik had ook niet verwacht dat ik zoveel ging halen. Ik dacht van, oh ik moet naar hier. Oké. Photoshop is, ja, ik denk het wel. Als je gewoon goed denkt en een beetje clipping en clipping mask en mask. Maar ik zei ook als je clipping mask en mask en dan moet het normaal lukken. Dus dat komt in orde. Het is alleen dat ik af en toe met die animaties een beetje klungel, maar meer is het niet. Maar het is tot nu toe. Ik hoor een kist. En ik zie een kist. Oeh.
Wacht even, ik wil wel met... Zo. Ik heb haar bezig geupgrade dus. Los. Ja. What? Did you just punch me? Did you just... You did not. Don't push an assassin. Maar hoe is het, Christophe? Ik heb je al eventjes niet gezien hè, met die examens. Are you ignoring me? How dare you? Ik ga die wel even gewoon stelen, dat is misschien sneller. Just because I'm over here doesn't mean I can't take care of you. Rustig aan en aan je project werken. En natuurlijk. Destiny, tuurlijk. You and I may not agree, but I have never done you wrong. Never, I say. Hey, Mr. you. Owen, you are truly the most insufferable fellow I have ever had the misfortune to count among my acquaintances. Waarschijnlijk moet ik weer als hem wel gaan spelen. I have told you before, sir, I had nothing to do with that anonymous article. Nothing, I say. That is a lie, sir. And you know it. Bah, I don't have time for this nonsense. Nonsense! It is my name and reputation you have willfully besmirched, sir. My very name. Bah! Drive, damn you, drive! Laten we... Oh ja, die hendel breekt That natuurlijk. is Richard Owen. A vile, despicable wretch of a man. Really? I could have sworn you were close friends. Mr. Owen works at the asylum. He will know who made the syrup. Get him! Ja, dat had je als eerste moeten zeggen natuurlijk. Oh, fuck. Ik had beter dat ding gekaapt. Ik kaap dat dingetje wel, die is iets kleiner. En sneller. Nou ja, ik kaap die. Oh, dat is niet. Oké. Whatever Darwin is paying you, it's not worth it. Do you realize how much trouble you're in? Schade waren om bang te zijn. Oh. You're trying to intimidate me, Ruffy, and you're wasting your time. I've always wondered how much of a beating this type of vehicle could take. En wat ik ook wel bang zijn dat dat paard gewoon vooruit gaat zonder koetsier. Oeh, maar ik kan hem wel hier tegenaan. How does this feel? Er is een wagen. For you, sir. Whatever it is Darwin wants, I will not give Nu mag ik lekker een slechte chauffeur uitdagen. Vlieg om. Of niet. I wager your life, Mr. Owen, that you know something. Tegen de huizen. There may be some truth to that, but you do know who created it. Tell me. No, nee. I am a gentleman, sir, and I
Sorry meneer de verkoper. Ja. Ik druk altijd op die verkeerde knop. Waarom druk ik er altijd op? Maar ja, ik ben bij om dingen te rammen met dat expres. Die paard stop. Paard stop of ik schiet je neer. Heel die wielen staan al schuin. Ja, ja. Nu mijn vinger op die andere knop en dan beter. Get stop! The river Thames! Better speak now, old man! Oh, de river. Please tell me even. Stop de koets. Dr. John Elliotson. He formulated the elixir. He's the man you want, not me. I beg you, good sir. Stop this madness. Now, was that so hard? Ja. Ja. Je zei ook nog ja. Walk on, girl. Kom op. Ah, omdat ik... Steady on. Oké, je wilt niet bewegen. Dat snap ik. I get that. Deze. Oeh, die is niet ver. Goed dat ik in de buurt ben gebleven dan. Easy, let's not do anything rash. The governor ain't happy with I've made a huge mistake. I wonder if I know the poor beggar. Daar is die oude freak weer. We gaan een asylum inbreken? Waarom niet? Waarom niet? Mr. Fry, I trust that you had a productive meeting with Mr. Owen. Oh, yes, we had the most wonderful chat. I found out the man behind Starrick's soothing syrup is John Elliotson. Dr. Elliotson, I haven't heard that name in a long while. He was a brilliant heart specialist until he became obsessed with phrenology and mesmerism. It ruined his career. Well, how shall we proceed? Oh, with all respect, Mr. Darwin, I believe I should proceed alone. After all, we wouldn't want to attract any unwanted attention. Sounds very wise. Good luck, luck, my boy. Oh, and Mr. Fry, should you find yourself with any free time, please do call on me. Ja, die is zoiets van, oh, hij regelt dat wel, ik ben thuis. Oké, dit is nog niet verboden gebied, dus oké, daar begint het verboden gebied. Handig om te weten. Een asylum is verboden natuurlijk. Tell me something. I'm your man. Is locked. Wat is dat nu weer? Is dat waar ik moet zijn beneden? Ik denk het. Dan gaan we die ingang pakken. Nee. Where would I find the doctor? Oh, ook nog leven. Oh, dit is bloed. Volgens mij heeft hij iets te ver As you've doorgebocht. just witnessed, the application of too much pressure can sometimes result in unexpected outcomes.
Unfortunately, it appears I've ruined the organ. Send up a cadaver. At once, Dr. Elliotson. I don't care about your ethics. And I care even less about your damn patience. Now hand over your keys. What are you doing? Haven't you heard? You're fired. Now bugger off. Nou, lekker. Nou, hier zit ook lekker een bloody hand. Pointing. En ik heb moord mogelijk. How to do it. Ik wil wel naar die verpleegster gaan, maar dit is hier precies een doolhof. And said she was fired. The bugger will get in trouble for this. Oké, blijkbaar mag je hier niet gewoon lopen. Hier moet die verpleegster zijn. En die doet niks. En wat is dat? Is dat paars niet ondergronds? Blijkbaar. Allee, binnen. Ik kan die beter zo vermoorden, maar ja. Oh, ondergronds en dan word je eigenlijk de dingen. Alarm! Alarm! Kan die niet gewoon dat mes gebruiken om neer te halen? Deze Salion is echt een doolhof. Oh, kist. Wauw. Ah, hier ga ik naar beneden.
He'll falter soon. Knock your blood off. Oh, het is eigenlijk... Oké, ik kan hier naar beneden. Ondergrond. He's not supposed to be here. Dus dan neem ik eigenlijk de plaats in van die andere die op dat tafeltje gaat liggen. En dan word ik eigenlijk zo surprise wakker en ik kill hem. Dat is denk ik het plan. Lekker veel dode mensen. Jonge arts, voordeel ontgrendel een unieke moord. Maskadaver, ziet jij dat is die? Bloody rats. Kan ik met u praten? So filthy. Kan ik niet met jou praten? Nee. I'm sorry, sir, but you aren't allowed in here. Ja, I'm maar... sorry, sir, but you aren't allowed in here. I'm afraid I must ask to leave, sir. Ik ga al weg. Oké, dit leek moet weg. Oké. En waar ga je het leek verstoppen? Hier kan ik volgens mij ergens van een lijk verstoppen. Nee. Hier, lichaam verbergen. We gooien het gewoon in de kast. Gooi het en... Zo, lijk is weg. En dan ga ik op de brancard liggen. Het valt niet op dat ik schoenen aan heb of zo. Rat, hup, wegwezenrij. Here it is, Doctor. We will continue our experiment shortly. In a moment, we will compare the brains of our two specimens. This is... Ja. Specimen dood. At last it ends. Yet I can only think of beginnings. A better tomorrow. Forged with the blood of visionaries. All I see is the blood of a lunatic. Do you truly believe murdering an old man will stop humanity's great architect?
Crawford Starrick has a glorious design for mankind. Designs are meant to be broken. You're a child. A child who believes it can solve... Have you ever pondered the consequences of your actions, Jacob Fry? Or did your father teach you nothing? Ooh, he knows my father. Wegvizier. Catch him! Ja, ik moet wel veel zien om mee te kunnen proberen. Hier is een... Boven mij is een uitgang. Keep an eye on this guy. Police! What's it? He's fighting dirty. You think you can get away with that? Het was ook boven mij. Ik moet boven mij geraken. Hoe de hel raak ik boven? Heel die dramatische muziek. Ah, ik heb 2 vaardigheidspunten. Dat is handig om te weten. Ik vond eigenlijk wat ik redelijk zwak vechten. Schade aanrichten. Die is wel handig. En dan moet ik nog 1 hebben om die tweede ook te kunnen. Niveau 5. Nice. Om die ook te kunnen doen. En die zijn natuurlijk weer 4 points. Wacht, niveau 5 kan ik de andere wapen ook gebruiken. And soothing syrup production has ceased. Outrageous! Fry intends to endanger all of London at the hands of the mob. Or perhaps he doesn't intend much of anything at all. But he's simply content to dice with our lives. The asylum is shut up. Medical care throughout the city is in disarray. He cannot understand the consequences of his actions. The man is clearly an anarchist.
Gentlemen. This tea was brought to me from India. By a ship. Then up from the harbor to a factory, where it was packaged and ferried by carriage to my door. Unpacked in the larder and brought upstairs to me. All by men and women who work for me. Who are indebted to me, Crawford Starrick. For their jobs, the time, the very lives they lead. They will work in my factories, and so too shall their children. And you come to me with talk of this Jacob Fry. This insignificant blemish who calls himself assassin? You disrespect the very city that works day and night, so that we may drink this miracle, this tea. I'm nearing the end of my research. Our beloved London shall not suffer such a bothersome fool for much longer. And what of this sister I've heard of? Miss Fry. Miss Fry shall be gutted. Soon enough. Delicious. Sorry to interrupt, Initiate. Thought you'd like to know that Sean and Rebecca got away from Otzoberg. Berg runs a unit called Sigma Team. Violet DaCosta is his tech support. They've been hunting and killing assassins for a long time. Thank God you're all right. Oh, tish tosh. It'll take more than a Templar super soldier to end the glorious saga of Sean Danger Hastings. I was talking to Rebecca. Right. Anyway, Berg's presence confirms it. The Peace of Eden is in London. The Initiate's data sync suggests it's the Shroud. The Templars seem to want it pretty bad all of a sudden. They must know something we don't. The only thing we know is that we can't go up against Sigma Team alone. Leave that to me. In the meantime, keep a low profile. Let the Initiate continue to sync the data. A letter? For me? Ik hoop dat hij nu niet weer bij de lading... Oké. Sequence 5. Ik kan direct naar sequence 8 gaan, maar dan heb ik zoiets van... Yeah, not gonna do that, because then I'm dead. Owning the railway wasn't enough. Now Starrick has bought an omnibus company as well. I suppose he wants to control the neighborhood's workers and keep them under his thumb. Pearl Attaway is Starrick's competitor, is she? Perhaps it's time I went into business. And Miss Fry, what are your plans? I studied the history we recovered from the Kenway Mansion's hidden room. I'm off to a certain monument. A letter? For me? Oké, wacht. Ik ga eerst kijken, want die zal ook wel... Oh ja, band upgrades moet ik ook hebben. En die vind ik niet zo erg. Dit vind ik... Ga ik dat doen? Blijkbaar heb ik wel geld nu. Koop rijtuigen van je rooks te maken, blitz in de straat. De rooks krijgen een basistraining. Ze hebben nu niveau 5 druk op omzetten. Dat lijkt me eerder een upgrade om te doen. Wacht, maken. Is die beter? Die is beter. Die maken. Maken en uitrusten. Die heb ik al. Die moet ik wel nog aandoen.
Die had ik gemaakt. Die kan ik niet aan. Die heb ik gemaakt. Dit voorwerp moet worden gemaakt. Dat is deze. Maken en uitrusten. Zo. En nu wil ik ook even naar haar gaan. Oh. Oh, ik kan nu niet naar haar gaan. Oké. Ik wil wel het kistje even plunderen. Oh. Even kijken, ik moet even die missies pakken. Elektrobommen. Interesting. Ik ga gewoon eerst naar hier. Nou ja, de dingen gaan toch weg als ik er eenmaal ben. Oké, maar ik ga wel de stream denk ik het hierbij laten. Waarom? Het is al, ik heb al even doorgestreamd. Het was de bedoeling niet zo lang te streamen, maar het is toch zo lang doorgegaan. Ik ga proberen deze natuurlijk weer zo snel mogelijk verder te zetten. En ik ga iedereen een fijne avond wensen en tot de volgende keer. Doei!